Hij zit nog even om hem heen. Hier in de Stedenseel op het provinciehuis zal Razwan Popal dit hier een soort tijd terugbrengen. Commissaris van de Koning John Jorritsma installeerde de eerste jeugdcommissaris van Nederland. En dat is best spannend, vindt Razwan. Jawel, ja, nou, ja, zeker wel, maar het is, op den duur went het wel. Dus ik heb de afgelopen week, volgens mij hadden we ook nog FJP. Dus dan oefen je alvast al met het debatteren en wat spreken voor het publiek. Razwan zal een jaar lang meerennen met commissaris Jorritsma. De jaren zullen ze naar verschillende evenementen, zoals de kroonslissing op 4 mei en het Prinsjesdagbrochtje in Den Haag. Maar eerst de verplichting van Joert. Ja, het is natuurlijk een eer om dit ook allemaal mee te maken. Ik kijk er echt naar uit. Vooral ook, ik heb straks een speech, dus daar moet ik ook nog even voor voorbereiden. Ik beschouw dat als een belangrijke taak en besef dat het een grote verantwoordelijkheid is. Vooral in een tijd waarin de politiek steeds minder om jongeren gaat. Waarin de politiek steeds harder en minder toegankelijk aan het worden is. In een tijd waarin de jongeren zich steeds minder betrokken voelen in de maatschappij. Ik hoop dit jaar daar verandering te brengen. Er dienen 50 jongeren mee onder verkiezing van jeugdcommissaris. Door het Fries Jeugdparlement is Razwan uitgekozen. En hij moet het nou weer maatje. Hij is in alle gevallen tevreden over zijn eerste optreden. Nou ja, in eerste instantie dacht ik dat ik eerst nerveus was. Maar ik had vorige week heel vaak gedaan. Ik heb dus al meegemaakt hoe je voor een groot publiek iets moet zeggen. Dus het ging dus gewoon best wel goed.